Gaat u zitten hoor. Vandaag begint dan de strafzaak tegen u. Strafzaak, dat betekent dat u verdere vragen niet hoeft te beantwoorden. Wel goed opletten. Oké, meneer. Nou, ik zal even kort uiteenzetten wat we gaan doen de komende dagen. En daarna kom ik ook nog bij de andere partijen terecht. Vandaag begint dan, en voor u eindelijk, de inhoudelijke behandeling van de strafzaak tegen u. En dit onderzoek maakt deel uit van het omvattende onderzoek Themis. En in dat onderzoek Themis zijn de afgelopen jaren al meerdere personen voorgekomen. Zowel in eerste aanleg als ook in hoger beroep. En meerdere zijn voor meerdere feiten al veroordeeld. Het zit al meer dan 2 jaar vast op verdenking van een groot aantal feiten. Daar gaan we het over hebben. Vandaag en morgen wil ik met u het dossier bespreken. Het dossier is heel groot geworden. U ziet daar die kast staan, is vol met het dossier. We zullen ook niet alles kunnen bespreken. Ik ben vooral benieuwd naar wat u te zeggen heeft op de verdenkingen. Tot dusver bent u een paar keer gehoord. U heeft wel wat verklaard, maar nog niet zoveel. En u heeft gezegd, bij de rechter ga ik meer verklaren. De officieren van justitie aan die kant zullen zo dadelijk nog eens voorhouden wat de precieze verdenking is. En ik vat het als volgt samen. U zou hebben deelgenomen, leiding hebben gegeven aan een criminele organisatie. En dat wordt beweerd dat dat de No Limit Soldiers zou zijn. U zou betrokken zijn bij de Hato-shooting in 2014. En u zou betrokken zijn bij een aantal liquidaties van personen die mogelijk verbonden zijn aan een andere groepering, namelijk de BVC, Buena Vista City. En dat is een groepering waarvan wordt gezegd dat die in oorlog leefde met de NOS. Naast die Hato-shooting is nog een aantal andere liquidaties en pogingen daartoe aan u te lasten gelegd. In de vorm van uitlokking, in ieder geval betrokkenheid erbij. En dat zou, zo wordt in ieder geval beweerd in het dossier, zijn uit wraak op de moord op uw vriendin Latoya Flanders in november 2015. Dan hebben we ook nog een paar drugsfeiten. Die komen uit het onderzoek Sparrow. En daar zullen we later over komen te spreken. Dat is maandag en dinsdag. Dus vandaag en morgen. Nou, er loopt iemand over het dak, denk ik. Woensdag zal er geen zitting zijn. Donderdag is het requisitoor gepland met een mogelijke uitloop op vrijdag. Mocht dat in 1 dag afgerond zijn, dan zullen we met de advocatuur kijken of we op vrijdag al kunnen beginnen met pleidooi, maar anders wordt dat maandag en dinsdag. Volgende week woensdag is er weer een vrije dag. En volgende week donderdag besteden we aan re en dupliek. Dat wil zeggen, de advocatuur en het Openbaar Ministerie kunnen nog eens op elkaars visie reageren. En dan komen we langzaam richting het einde. En dan zullen we ook een datum bepalen waarop de zaak wordt gesloten. En zoals het er nu naar uitziet, is het streven dat er ergens in de 3e week september uitspraak zal worden gedaan. Dan zijn er nog nabestaanden met wat vorderingen van benaderde partijen. En daar komen we morgen over te spreken, nadat ik met u de persoonlijke omstandigheden heb besproken.